Het is echt warm, joh. Ik look het haast niet meer. Je moet wat op de fien wezen. Tips tegen de hitte. Drink op zijn minst 2 liter water per dag. 2 liter. Neem een koud voetenbad. Drink lauwwarme kruidenthee, want van koud drinken giet je lichaam te het werken om het wet te verwarmen en dan wordt het weer warm. Stop die kersen in de vriezer. Eet in lietse porties en net te groeren. Voeg muntbladjes touw in die wetter. Lis een koude handdoek in die nekken. Draag luchtige kleren. Pak een beverse waterfles en lis hem van die ventilator en blow kalm, want door stress verhoogt door die hartslag. Nou, blow kalm. Dat slag het nog net echt. Maar hoe doen ze dat dan in landen waar het nog warmer is? Hoe gaat het daar? Ja, van die hitte weet ik inmiddels alles al. Want sinds 2 jaar ben ik in Nieuw-Zeeland. En ik ben hier helemaal in het noorden van Nieuw-Zeeland. En daar hebben wij een subtropisch klimaat. En dat betekent dat de winters lekker mild binnen. Maar de zomers kunnen echt heel heet worden. Om oud te kwallen ging ik graag naar het strand om te surfen. Maar zoals juist is ik hier bijna helemaal leeg achter mij. En dat heeft alles te maken met de UV-straling. Die is hier nog sterker dan in Nederland. Dus de Nieuw-Zeelanders blowen het liefst uit de Sinawai als het even kan. Wetter, maar ook het zon, weerkaatsen UV-stralen. Daardoor kist in de zee nog sneller verbranden. Dus voordat ik het water in ga om te surfen, zorg ik ervoor dat ik helemaal beschermd ben. Squalbaan leer je van jongs af aan het riemke slip, slop, slap, rap. En dat betekent slip, altijd iets aantrekken met lange mouwen, zodat de schouders en de jermen goed beschermen binnen. Slop stiet voor zonnebrand op de kop. En dan het liefst factor 50 of nog hoger. En zelf gebruik ik het liefst een zink. Slap, hoedsie op de kop. En rap als het echte heat wordt uit de Sinawai. Oh, nou, in Nederland doen we dat dus net. Maar ik heb wel dit ding. Maar mijn tip is vooral die nette druk maakt en er lekker van genieten zolang het kan. Aroha! Oké, ik Saskia zei dat het gewoon net zo stressen had. Dus ik doe lekker het water in. Wacht. In welk klimaat zo'n stoel hebben we, Benny? In Nieuw-Zeeland of in Friesland? Drop het in de comments!